Merhaba Oksijenlerim, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü sanatçımızın ismi Jaap Kater. Jaap Kater 1951'de Amsterdam'da doğmuş. Şu an atölyesi Zwolle şehrinde. Çalışmaları nesnelerindeki gözlemlenebilir dünyayı araştırıyor. Ancak sürekli değişime olan hayranlığı iki boyutlu çalışmasında da şekillendi. Kayaların aşınması, şekil değiştirmesi, çürümesi ve tortuların yenilenmesi gibi bazı doğal süreçler de eserlerine yansıyor. Jaap'a göre tüm doğa devamlı hareket ve değişim halinde. Örnek verecek olursak dağ manzaraları, vadiler, buzullar ve deltalar. Bu şekilde Kater peyzajın şekillerini ve bunların yaratılmasında rol oynayan süreçleri inceleyen geomorfolojiyi araştırıyor. Atmosferin manzaranın gözlemlenebilir şeklini de etkilemesi onun meteorolojik ilgisine katkıda bulunuyor. Aynı zamanda Jaap uzun süredir ışıkla deneyler yapıyor. Ortaya çıkan nesnelerde kendisini bu kadar hareket ettiren şeye, yeryüzüne, dünya evi olana, peyzajdaki organik ve inorganik her şeyin tümüne dikkat çeker. Örneğin bir kayayı katılaştıktan sonra ışığın yayıldığı bir kaya kozası oluşturan şeffaf bir malzemeyle sarıyor. Ekranda gördüğünüz objenin içeriklerini çok merak ediyorum. Kendisine soracağım. Jaap, burada gördüğüm çalışmayla ne anlatmaya çalışıyorsun? Wat ik hier gemaakt heb, is een profielsimulator. Wat houdt dat precies in? De moderne mens laat zich zo belasten dat hij eigenlijk voortdurend tekortschiet. Ja? Dus wij zouden eigenlijk veel liever, en onze baas, als we daarvoor werken al helemaal, willen dat wij veel beter de dingen zouden beheersen. Dus wij zouden initiatiefrijker moeten zijn. Hè? Meer initiatief tonen. Meer een energieke zelf hebben. Of gemotiveerd zijn. Die dingen die we missen, zouden we eigenlijk op een kunstmatige manier in die machine op kunnen lopen. We leggen eens uit op een kunstmatige manier in die machine. Wat die machine in zekere zin doet, dat is dat hij, zeg maar, een onderdeel, in dit geval zijn het 7 verschillende onderdelen, een onderdeel laat zien van de manier waarop bijvoorbeeld dingen als stressbestendigheid werken. Ja? Als je op een gegeven moment kennis neemt, op de door jou ook gewaardeerde manier, op een soort pseudo-wetenschappelijke manier, dan zou je daarvan kunnen leren hoe je misschien dat zou kunnen ontwikkelen. Dus dat is ook met het risico nemen, omdat vaak zijn wij voor deze tijd te voorzichtig en we zouden iets meer risico moeten nemen. Of we zouden iets meer communicatief moeten zijn. Maar al die dingen maken natuurlijk, het zijn gevoelens die deel uitmaken van die hele bagage die in dat hoofd zit. Maar het is ook vaak om dingen inzichtelijker te maken. Dus het reageert niet alleen op jou, maar het toont eigenlijk ook, zeg maar, de hele constellatie. Mooi. Ja, dus alles wat in ons hoofd zit, want zo ben ik ook eigenlijk naar binnen gekomen, het overweldigde mij, is dit. Ja. Die rollen, maar het is allemaal excentrisch. Ja, dus ze staan op een halfronde schaal, zeg maar, daaronder. Ja. En doordat die bollen daar rondrollen, verandert dat ook voortdurend. Dus het is een soort absolute beweging in mijn beleving. Kijk eens goed naar een bol, zou ik zeggen. En kijk dan naar datgene wat er boven ons is. Maar Jaap, hoe ontstaat nou zo'n werk? Hè? Ik zie allerlei soorten materialen. Ik heb op een gegeven moment de behoefte gehad om een aantal portretten te maken die staan voor de meest klassieke uitdrukking die wij geven aan het goddelijke. In de beginnen was daar natuurlijk altijd
een mensvoorstelling bij. Die is later natuurlijk een soort Sint-Nicolaas geworden, maar culturen daarvoor Ja. hadden gewoon, die gebruikten eigenlijk de menstype. Zo'n object, hè? Allemaal losse onderdelen. Ja, Hoe breng je ze samen? Is het in 1 dag, een week? Hoe gaat dat eigenlijk? Want ik zie echt een opbouw van samenstellingen. ja. Jaren geleden ben ik begonnen met een machine te bouwen die dat soort dingen zou voorstellen. Dat heette in die tijd, er zit een man op de rand van zijn bed. En wat zal hij doen? Zal hij inderdaad opstaan en de wereld omarmen? Of zal hij gaan liggen en teruggaan naar de stilte en naar de droom en de wens? Daar hebben we een theatervoorstelling mee gemaakt. Op een gegeven moment heb ik die dingen weer uit elkaar gehaald, maar ze waren benoemd. Dus ik kon ze ook weer gebruiken in de verbeterde versie. En wat je hier eigenlijk ziet, dat is de versie zoals die op het ogenblik is. Ja, dus ik gebruik onderdelen die al eerder in de machine zaten en vul die aan en hoop ook verduidelijking te vinden, zeg maar, voor de machine numalig. Ik zie ook zo'n soort propeller, mag ik dat zo zeggen? Boven je is een echte propeller. Oh ja. En wat is de hoofdgedachte van jou geweest om... Nou, dit is het grappige. Jij noemt de zuurstof, Ja, oxygen. oxygen. Kun je zeggen dat het zuur eraf gaat, maar dat het stof overblijft. Kijk. As the world turns. Eigenlijk wordt deze machine gevoed met stof. Met slijtsel van een wereld waar wij hier leven, maar die eigenlijk ook het slijtsel is van alle culturen voor ons. Wij kunnen hier niet zijn als die andere culturen inderdaad daar niet waren geweest en versleten zijn. En eigenlijk is het zo dat op het moment dat je de stof opent, dan komt als het ware het karakter van het voorgaande komt daaruit. En die brengt als het ware de machine in deze vorm, bevrucht die. En je hebt ook veel organische vormen in je werk, zie ik. Ja. Kun je mij daar iets over vertellen, over die vormen? Ja, dat is denk ik een menselijke behoefte, in mijn geval. Leg eens uit. Dus om een soort systeem te maken waarin amorfe, dus niet door de mens gemaakte dingen, eigenlijk vaak een hoofdrol hebben. Dus ze zijn gepreciseerd in de machine en dat komt door het mechanisme. Van, zoals jij dat noemt, die strakke vorm. Maar het gaat in zekere zin om het verhaal van het organische. Zoals bijvoorbeeld daar ook zo verschillende stenen in zitten. In dit geval gaat het over de eeuwige, de balans, zeg maar, die je nodig hebt. Het evenwicht in de dingen. En bijvoorbeeld in het rechtergeval, ik wilde kleine ruitenwisselmotoren hebben, dus ik stond op een gegeven moment op de sloop, autosloop, te wachten tot ik met die man kon onderhandelen over motortjes. En toen zag ik ineens allemaal motorkappen. En ik wilde heel nodig schilderen, maar het ontbrak mij heel geld. Oké. Toen dacht ik, motorkappen. En die heb ik toen een aantal gekocht. En ik koop ze nog. Want je kunt er heel mooi in slijpen. Ik heb daar verderop staat er ook nog een. En het zijn prachtige vormen. Ja, Heel consistent. zeker. Prachtig. Heel mooi. Dus je kunt er heel makkelijk uitslijpen. Maar ik heb ook bijvoorbeeld geslepen, tekeningachtige dingen gemaakt. Landschappen. Ja. Die dus alleen, zeg maar, door het licht, er zit geen verf op, door het licht eigenlijk die tekening laten zien. Doordat je zo'n oppervlakte bewerkt met bijvoorbeeld met een Haakse slijper. Oké. Dus Grof geweld voor de poëzie. ja, ik zie hier ook weer een hoofd en aan een soort aan de zijkant allemaal figuren, ik weet niet, vormen die ik ook eigenlijk net zag bij de verzameling stenen. Ja. Betekent dat Dit nog zijn iets? wij. Oké. Dit zijn wij. In onze eindeloze rondgang.
Maar, schrik niet, het is de hoed van God. Oké. Dus in het theaterstuk figureert God. Maar in het theaterstuk figureren ook ameuben, eencelligen. Ik heb al heel lang, maak ik kweken met eencelligen. Oké. Omdat ze eigenlijk voordieren zijn. Omdat ze heel veel manieren hebben om in stand te blijven. Zelfs de omgeving waar te nemen. Hè? Want je weet dat de vaccins nu ook, sommige vaccins hebben een RNA Ja, erin zitten. Dus eencellige variant, geen levende organismen, maar dat eigenlijk nagebootst is in een laboratorium. ja. Maar hij doet verder niks met onze eigen DNA. Maar zo'n eencellige is een organisme die zich blijkbaar wel heeft vermenigvuldigd. Ja. En wat inspireert jou nou precies om dat te onderzoeken? In zekere zin heeft dat te maken met het begrip symbiose. Dus eigenlijk is dat een van de grote drijvende krachten, zeg maar, in ons bestaan. Het symbiotisch. En zo clustert eigenlijk alles. En zo helpt alles ook elkaar. Verschillende eencelligen die met elkaar toch een soort van connectie hebben. Ja, je gebruikt dus ook godsdienstige elementen. God met een soort een schijfje, de wereld, draagt de wereld op zijn hoofd. Ja, zoiets. Ja, Goed, jij zal het vast wel anders noemen. Maar ik zie ook beelden, Boeddha-beelden, of althans Boeddha-achtige beelden. ja. En in relatie tot datgene wat je laat zien, hebben ze met elkaar een relatie? Het zijn eigenlijk Boeddha-beelden die één oorsprong hebben, in mijn geval. Ja. Ja. Het is een houten gesneden Boeddha en die heb ik in verschillende materialen afgegoten, afgevormd. En je zou je kunnen afvragen of de kracht van die Boeddha ook meegegaan is in die andere materialen. Maar ik vraag andere dingen van bijvoorbeeld iets als een Boeddha. Nee, ik vraag van nou, blijft die magie in de Boeddha zitten, als je daar iets mee hebt, tenminste. Het zijn eigenlijk allemaal afspraken, maar je kunt ook aan afspraken andere vragen stellen. Ik denk niet dat er zoveel mensen zijn die een Boeddha afgieten en dan zich afvragen of de magie van de Boeddha ook in de volgende gietsel zit. Want ik heb daar steeds andere materialen voor gebruikt. En wat voor materialen heb je daarvoor gebruikt? Bijvoorbeeld aluminiumcement, hout, polyester. En dat zijn zo die 3 die er staan. Ik heb ze ook nog in gips. Nou ja, het heeft meer met taal dan met de afspraak zelf. Het wil eigenlijk meer onderzoeken dan bevestigen. Ja, dat komt wel tot uitdrukking in al jouw werk hier eigenlijk. Het niet gezegde wordt zichtbaar eigenlijk voor mij. Het is een eindeloos experiment, Dus- hoor ik laatst weer eens. Nou, Ik weet soms zelf ook niet waar het vandaan komt. Want de dichter ziet pas wat hij gemaakt heeft op het moment dat het klaar is. dat het geboren is, ontstaan is. Van een één cel Bijvoorbeeld. Ja. naar vermeerdering En van je- cellen. Ja, je brengt dingen samen. En, ja, Heel dat mooi. doe je vaak intuïtief. Ja, heel mooi. Ja, jouw werk hebben we gezien. Ja, Ik heb er ontzettend veel plezier aan beleefd. fijn. Maar volgens mij is dat jouw bedoeling ook. Dat Ja. mensen... het geeft mij ook een vrolijk gevoel. Hè? Ondanks dat we bepaalde thematiek hebben gebruikt. Die misschien wat gevoeliger is. Geeft het mij echt een... Ja, gewoon dat je niet ergens kan plaatsen. En dat het een soort onbevangen iets is. Nee. Wat wil jij daarover zeggen eigenlijk nog? Ik vind dat je het eigenlijk heel fijn verwoordt. Ik denk dat dat zo is. Ja. Ja. En dat verwacht je niet, hè? Je wordt opeens door allerlei soorten objecten, zeg maar, aangesproken. Ja. Met allemaal verschillende karakters. Zo voelde dat bij mij toen Ja. ik naar binnen kwam. Nou, dat zou je kunnen wensen, zeg maar. Als je ze maakt en je maakt ze om het plezier wat je er met elkaar mee kunt hebben. Het is ook een spel. Want je kijkt natuurlijk, tenminste speelsgewijs, in Ja. mijn hoofd. Maar eigenlijk is het hoofd van ons allemaal. Ja, Het is niet particulier. nee, klopt. Wat je ook zegt, wij doen er allemaal iets anders mee. Ja. Ja, dat is een wonder wat zich aan het voltrekken is in die zin. Maar overal eigenlijk hoor. Kun jij een zin over dit beeld zeggen wat nu in jou opkomt? Over dit beeld? Ja, gewoon een zin die je kwijt wil. Dus de vraag van de ameuben is,
God smelt u ook samen of schept u alleen?